Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat het OM laat weten dat er meer aanhoudingen zijn verricht. Het gaat om een langdurig onderzoek naar corruptie binnen de UOOW. Dat is de voormalige dienst Openbare Werken en valt onder het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Vorige week 4 aanhoudingen, 3 mensen van de UOOW en een aannemer. Maandagochtend een aanhouding van een van de partners van de mannen die vorige week zijn opgepakt. En dat is een vrouw die een administratiekantoor runt. En ook vanochtend waren er weer aanhoudingen. Tenminste, het Openbaar Ministerie bevestigt dat er mensen zijn gearresteerd, maar geeft verder geen informatie. Dat heeft allemaal te maken met het onderzoek dat nog lopende is. Er worden meerdere aanhoudingen niet uitgesloten, maar vooral wordt benadrukt dat ambtelijke corruptie het vertrouwen in het gezag van de overheid ondermijnt en daarom hard wordt aangepakt. Ook wordt benadrukt dat het een onderzoek is dat al lang gaande is. 100% groene stroom in 2045. Minister-president Ilmar Pik-Pisa sprak gisteren bij de opening van de tweede conferentie over klimaat en energie. Hij benadrukte de noodzaak om actie te versnellen tegen de grootste uitdaging van onze generatie en dat is volgens hem klimaatverandering. Hij liet iedereen tijdens de conferentie weten dat Curaçao op het gebied van energietransitie en innovatie samenwerkt met Blue Planet Alliance en IRENA aan de uitvoering van een roadmap met als doel om in 2045 voor 100% op hernieuwbare energie te zijn overgestapt. Aqualectra maakte eerder bekend dat in 2027 dat al 70% kan zijn, moet zijn. Maar Pisas wil het verder. 18 jaar later moeten we volledig zijn overgeschakeld op groene energie, aldus de minister-president. Nog steeds grote inkomensverschillen op Curaçao. Er zijn nog steeds grote verschillen tussen lage en hoge inkomens. Terwijl de bevolking van Curaçao groeit, is dat duidelijk zichtbaar uit de Censo 2023, de volkstelling. Gisteren tijdens een persconferentie zei de directeur van het Centraal Bureau voor de Statistiek, Jean de Boer, dat er nieuwe publicaties zijn van Censo. En daaruit komt onder meer naar voren dat het bruto maandinkomen op Curaçao er in 2024 hoger is dan in 2011. En ook is duidelijk dat er over een periode van 12 jaar het inkomen langzaam is gestegen, maar niet drastisch. Wat fel opvalt is dat er een grote inkomensongelijkheid is, aldus de Boer. Veel mensen bevinden zich in de lagere inkomensgroepen, terwijl slechts een kleine groep een hoog inkomen heeft. Zo legde de directeur uit. Vragen over nieuwe ambulances. Met betrekking tot de nieuwe ambulances die op Curaçao zijn aangekomen, zijn er aanwijzingen dat de hoogte van de Iveco-ambulance niet geschikt is om de spoedeisende hulp van het CMC binnen te rijden. Dat meldt de Extra vandaag. Deze ambulance is speciaal ontworpen om hulp te kunnen verlenen tijdens rampen en ook overstromingen, veroorzaakt door hevige regenval. De ambulance kan door water rijden tot een maximale hoogte van 75 centimeter en daardoor is die hoger. En dat zou problemen opleveren binnen het ziekenhuis. Dat zou bij de aankoop van de ambulance over het hoofd zijn gezien. Het is nog niet duidelijk of het probleem daadwerkelijk zo groot is en wat eraan kan worden gedaan om het op te lossen. Disciplinaire maatregelen tegen accountants. De accountantskamer in Zwolle heeft begin deze week uitspraak gedaan in de tuchtrechtelijke procedure die de Centrale Bank van Curaçao Sint Maarten mede namens Enya heeft gevoerd tegen 2 voormalige accountants van Sun Resorts Limited. De accountantskamer oordeelt dat de 2 op meerdere punten in strijd hebben gehandeld met de fundamentele beginselen van vakbekwaamheid en zorgvuldigheid. Ze hebben allebei een tuchtrechtelijke maatregel opgelegd gekregen en dat betekent een tijdelijke doorhaling van de inschrijving in de registers. De Centrale Bank heeft gisteren hierover een persbericht verstuurd. Curaçaose delegatie naar Pal-Amerika's. Een delegatie van het parlement van Curaçao neemt voor het eerst deel aan de
Parl Amerika's, dus Parlement Amerika's. Dat vindt plaats van 27 tot en met 29 mei in Uruguay. En het is voor het eerst dat er een officiële delegatie van het parlement van Curaçao deelneemt. Het hoofdthema van de vergadering is wetgeving voor de toekomst. En het gaat om een delegatie van verschillende parlementariërs, zoals de voorzitter van het parlement, Virginio Brownbill, Ramon Jong, vicevoorzitter van het parlement, Giselle McWilliam van MANPIN, Marianita van MFK, net zoals de voorzitter en de vicevoorzitter, Rui Sandro Seintje van PNP en Shaheen El Hagen van de PAR-fractie. Dan gaan we naar Aruba toe, want onlangs werd bekend dat het voormalige kabinet Wever-Kroes II een schuld heeft achtergelaten van 200 miljoen gulden. Tenminste, dat viel te halen uit woorden van de voorzitter van het CAFT, dat is de Arubaanse CFT. Die heeft aangegeven dat er 200 miljoen gulden niet verdwenen is, maar wel dat er een gat is ontstaan. Dat heeft te maken met de privatisering van de rioolwateringszuiveringsinstallatie bij Bubali. Inmiddels heeft de voormalig minister-president van Aruba, Evelien Wever-Kroes, gereageerd. En die zegt dat er juist helemaal geen schuld is achtergelaten van 200 miljoen, maar een surplus van 500 miljoen. Ze betreurt het dat nu de indruk wordt gewekt dat er stiekeme spelletjes zijn gespeeld, waardoor de bevolking de dupe is geworden en dat er een grote schuld is achtergelaten. Dat is volgens haar duidelijk niet het geval. We houden het voor u in de gaten en gaan nu even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We hebben het al meerdere keren gehad over de conferentie over klimaat en energie die op Curaçao plaatsvindt. Daar zijn vertegenwoordigers van 10 verschillende landen aanwezig. Onder meer de minister-presidenten van Sint Maarten, Aruba en natuurlijk Curaçao, maar ook andere landen in de omgeving. En de minister van Klimaat en Groene Groei vanuit Nederland, Sophie Hermans. We spraken haar gisteren over de conferentie, over het feit dat Nederland 150 miljoen euro beschikbaar heeft gesteld aan subsidies voor de energietransitie voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En over de gang van zaken eigenlijk. Hoe staat het met de overgang naar groene energie? Kijk naar het interview met mevrouw minister Sophie Hermans. Minister Sophie Hermans, welkom op Curaçao. U bent hier voor een mooie conferentie over klimaat en energie. En u bent naar de opening van het windmolenpark geweest. Ja. Hoe is het tot nu toe gegaan? Heel goed, ja? Heel inspirerend ook. Ik denk echt dat het belangrijk is dat we op regelmatige basis zo met elkaar samen over de belangrijke punten waar we voor staan in de klimaat- en energietransitie met elkaar praten. Ja. Nou, dat hebben we gedaan. U heeft veel gesproken, veel mensen ontmoet. Veel mensen ontmoet, veel mensen gesproken. En gisteren natuurlijk bij de opening van het windpark. Ja. Ja, dat is wel een bijzonder moment. Omdat we praten hier, ook hier achter in het hotel, natuurlijk heel veel over die energietransitie. Dat is ook belangrijk, om kennis uit te wisselen.
Maar uiteindelijk komt het erop aan, Ja. implementeren we het ook, doen we het ook Ja. echt. Nou, en daarom was het zo mooi gisteren om bij Corel wakker te zijn. Ja, daar zie je de energietransitie Ja, in daadwerkelijk levende lijven. gebeuren. Ja. Ja, precies. Want als je nagaat, in de afgelopen 10, 15, 20 jaar is er van alles gezegd. En iedereen Ja. zegt het belang, Ja. achter te staan, groene energie is belangrijk. Maar het kost toch een investering van $50 miljoen om zoiets daadwerkelijk te Ja. krijgen. Dus het gaat ook echt om het nemen van die stappen. Ja, het nemen van die stappen, die beslissingen. Het zijn soms ook moedige beslissingen. Hè? Dus wat Aqualectra hier gedaan heeft, samen met ook een investeerder. Ja, dat je ook echt het risico Ja, het durft te doet. nemen, de Ja. stap durft te zetten. Ja. En dat vond ik bijzonder en was mooi om daarbij te kunnen zijn gisteravond. Goed zo. U heeft ook gezegd dat er €150 miljoen beschikbaar is aan subsidies vanuit Nederland voor alle 6 Caribische eilanden voor het Koninkrijk om te helpen met die energietransitie. Wat is dat voor mogelijkheid? Ja, even precies, het is voor de 3... voor de 3, sorry. Ja. Dus het is voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Want de BES-eilanden is een andere Zit in een aanpak. andere, Ja. die helpen we natuurlijk ook. Ja. Hè? Dus die helpen we echt met het maken nu van hun klimaatplannen. Maar dus dit specifiek voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En we hebben eerder, heeft mijn voorganger al gezegd, we gaan kijken of we die SDE++, als een Ja. subsidieregeling, ook voor de eilanden open kunnen stellen. En toen hebben we gekeken, wat is er nou eigenlijk nodig? Mhm. En toen was de conclusie, wat er nodig is geld om te kunnen investeren in randvoorwaarden voor de energietransitie. Dus batterijopslag, netverzwaringen, zodat er ook echt voldoende ruimte is op het net, netaansluitingen. Dus niet de windturbines zelf, maar Nee, alles daaromheen. Wat je ziet is dat het investeren in wind en in zon, dat is hier eigenlijk eigenlijk best rendabel. De Ja, zon ja, schijnt tuurlijk, altijd, ja. er is altijd wind. Maar het zit hem echt in die randvoorwaarden. Dus toen hebben we gezegd, dan moeten we daar het geld wat we gereserveerd hebben in die subsidieregeling, moeten we eigenlijk heel erg daarop richten. Dus het zal ietsje anders, in een andere vorm naar de eilanden toe komen, maar dat doet niets af. Dat geld is er. Aan dat wij gezegd hebben een paar jaar geleden al dat we dat geld hebben en dat we dat nu gaan kijken, samen met de eilanden, natuurlijk ook in overleg met de financiën in Nederland, hoe we dat in de komende jaren beschikbaar gaan stellen. Dat is goed nieuws voor ons, want maar ja, misschien zit ik er te weinig in, maar ook collega's van mij hadden gedacht dat met deze nieuwe regering juist, er werd eerst groeifonds genoemd en die SDE++fonds, dat niet meer beschikbaar zou zijn. Maar de mogelijkheid is er dus nog steeds. Nou, dit bedrag dat stond al gereserveerd, dat is gereserveerd blijven staan. Oh, oké. En het wordt verdeeld met een mooie verdeelsleutel over de 3 eilanden. En we gaan natuurlijk ook nog wel afspraken maken over hoe en wanneer en hoe kan je het precies inzetten. Want dat is niet anders dan hoe we dat in Nederland doen. Ja. Omdat het blijft belastinggeld en we willen dat zo wordt ingezet dat je en CO2 reduceert en hernieuwbare energie stimuleert. Nou, dat is altijd zoeken. Maar ook hier op Curaçao staat het eiland voor grote uitdagingen om die stap verder naar verduurzaming te maken. En daar dragen wij ook een steentje aan bij. Omdat die SDE++ door de Nederlandse belastingbetaler wordt opgebracht, zeg maar. Dat heb ik ook al vanuit Den Haag begrepen. Moet u ervoor zorgen dat het geld goed gebruikt wordt hier? Ja, vind ik heel logisch. Ja. Dat vind ik in Nederland logisch en ook hier. Ja. Even over Curaçao. In 2027 zou 70% van de stroomopwekking groen moeten zijn. Dat is een mooi aantal, vanuit Nederlandse ogen. Ja, prachtig. Ik zag net een presentatie waar het van 2020 naar 2024 naar 2027 naartoe is gegaan. Ook in welke stappen. Dat is echt indrukwekkend om te zien. Ik weet ook dat nu kom je in zo'n fase... Even doorzetten, Het fruit is geplukt, hè? Nu Ja. moet je de drempel over echt naar die laatste stap. Maar ik heb er alle vertrouwen in met partijen die ik hier gesproken heb. Ook met de regering van Curaçao, de ambitie die zij uitstralen. Dat ze voortvarend verder gaan. Niet omdat we ooit op papier hebben gezegd, we willen dit percentage of we willen dat aantal megawatt halen. Maar omdat we allemaal weten dat onderliggend dit gaat over de toekomst van Curaçao. En het is nodig. Ja. Het is nodig voor zekerheid, energiezekerheid, voor onze veiligheid, voor duurzaamheid. Kortom, heel veel redenen voor de toekomst van Curaçao om hiermee door te gaan. Minister-president Pisas die zei ook te hopen dat hierdoor de energieprijzen flink lager worden. Daar gaat u niet over als Nederlandse minister. Maar is dat een gevolg hiervan? Nou, wat heel belangrijk is dat in die energietransitie dat we er ook voor zorgen dat het betaalbaar blijft voor alle mensen, bedrijven, ook hier op Curaçao. De gedachte is ook wel dat dit natuurlijk uiteindelijk de kosten drukt. Maar
je moet ook investeren. En Ja. investeringskosten zijn hoog. Maar ik heb ook hier de minister-president, de minister van Economische Ontwikkeling ook horen zeggen. Ja, wij zijn ook constant bezig om in de gaten te houden. Hoe zorgen we nou dat die energiekosten voor iedereen wel betaalbaar blijven? Dank u wel. Dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws. Onlangs werd bekend dat Colombia meer de richting opgaat van China en minder van Amerika. Als Chinese ambassadeur in Bogota hierop gereageerd. Hij zegt dat China geen vervanger wil zijn van Amerika als belangrijkste partner van Colombia. Dat is niet het streven van China. Hij zegt wel dat het belangrijk is dat er goede handelsverbanden zijn tussen China en Colombia. En op 14 mei ondertekende de Colombiaanse president Petro de toetreding van Colombia tot het Belt and Road Initiative. Maar China komt niet om iemand te vervangen of om de plaats van iemand in te nemen. Colombiaanse ondernemers uiten eerder hun bezorgdheid over de toenadering van Petro tot China, buiten medeweten van de Verenigde Staten. De ambassadeur liet gisteren weten in een druk bezochte persconferentie dat er helemaal geen sprake is van achterafkamerspolitiek, dat het de keuze is van Colombia, dat er niks tegen Amerika is, maar dat er wel vraagtekens kunnen worden gezet bij de handelsoorlog en de tarievenoorlog die Amerika is begonnen onder president Donald Trump. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alle ontwikkelingen voor u in de gaten houden. We zijn er niet op Hemelvaartsdag, maar de volgende dag weer wel. Tot ziens, allerbeste. Dag.